met de drop ligt. Oh ja, de drop. Ik loop alleen met u mee. Het is een gouden jongen. Hij heeft het hart op het tong. En hij zorgt er altijd voor dat hij zijn werk afmaakt. Hij is altijd perfect bezig. Het is een hele goede kracht voor onze Jumbo. Ja. Oké, alsjeblieft. Dankjewel. Goedemorgen. Jo, ben informatie. Ik ben informatie. Ik kom van Jeffrey. Weet je wat Jeffrey is? Jeffrey stiet in de winkel. Met Oké. schuif. Je leert met mensen omgaan, bijvoorbeeld met u of goedemiddag of goedemorgen. En, je leert met heel andere dingen om te gaan. En, Dus heel wat oorzaken op squallen. ja. Of in een fabriek achter de lopende band. Bij het stadion leer ik ook wel goede dingen. Ja. Oh ja, dat wist ik Ja, nog daar werk, werk ik hè? nog. Ja, dat is wel een actief mandje. Ja, ik ben overal en nergens wel, noemen ze dat. En, ja, ik heb het altijd wel druk. Hey, Jeffrey, jongen. Hoi, Foppe. Ben je het werk? Ja. Goedemorgen. Goedemorgen, Foppe. Nou, dan mag je het werk onderbreken, jongen. Ja, ja. Dan maak je geld ophellen, hè? Ja, ik moet wel even afmaken. Afmaken? Ja, we moeten wel even klaar, hè? Oh, nou, zal ik je even helpen dan? Ja, is goed. Wat moet er gebeuren? Nou, Want dat is zo beter eigenlijk. Eerst de oude datum eruit. Oude datum eruit. Oude datum eruit en de nieuwe er weer in. Maar die naaien moet erachter. Ja. Oh, ja, nou snap ik het. Ja. I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone. Wat zei de baas het voor me? Vond je het goed? Ja, vond het wel goed. Ja, oké. Oh, dit is een ander. Ja, En die moet helemaal naar achteren dan dit is met? een ander. Nee, je moet... Even kijken. Jongen, dat bent volle flinker dan ik ben. Tredje. Zo. Nou, Klaar. hebben we goed in? Ja, en we zitten er netjes uit. Ja. Het comité van ontvangst. Jeffrey. Begin ik bij die. Hoi, Foppe. Hoi. Hoi. Er moet dus eigenlijk geld komen voor Jeffrey zijn team. Ja. Er moeten sportartsen komen en trainingsjet. En daar hebben ze ons voor gevraagd om dat te gaan regelen. En je kan je misschien ook wel voorstellen dat die 2000 sporters die moeten begeleid worden. Die hebben veel meer begeleiding nodig dan normaal. Dat is een enorme organisatie en dat kost ook een hele hoop geld. Dus ja, als het weet, hè, en als het bekend is, als ik mijn filmpje uitdraai, dan zal je de beurs al in de hand bij je spreken. Maar ja, dat filmpje draai je net elke dag op elk moment ook. Hè. Dus je moet eigenlijk altijd je verhaal vertellen en stimuleren en activeren en uitlezen waar het voor is. En dan denk je, oh ja, verrek, dat is eigenlijk hartstikke goed. Nou, en dan komt het wel los, maar je moet er wel heel actief van worden. Dat is gewoon zo. Ik zit nu echt in een team waar ik echt heel leuk heb bij Heerenveense Boys. Allemaal leuke jongens, allemaal ouwe en zo. Maar het is echt leuk om te voetballen. Dag Cindy. Hoi. Hoe is het met jou? Goed. Heel leuk dat Jeffrey samen met je zus dat betocht had en dat de squallen erachter stiert. Nou ja, dan blijf je ik wil een beetje met de voeten in de maatschappij. Hè? En dat vind ik wel mooi. Ik ben Björn en ik denk als ik wel een sponsorstop kan organiseren. Ik ben Christina. En ik ben Cindy. En wij gaan dingen maken met techniek en dat is ons idee. Ik ben Wesley. En ik ben Arno. En wij willen voetballen voor geld. Ik ben Sascha. Ik ben Irene. En wij willen langs de deur van goed geld. Ik ben Brett. Ik ben Cengiz en wij hebben het idee nou misschien een toernooi te organiseren. En misschien langs scholen te gaan of ze willen meedoen. En al die acties die moeten dan natuurlijk minimaal €750 opbrengen. Wat vies dat hij in dat voetbalteam en naar de Special Olympics gaat? Ja, ik ben heel trots op hem. Ja? Ja. En dan op die zus? Ja, ook. Heel erg trots op haar. Dat ze dit doet met de hele school. Ik heb gehoord dat we shirtjes met nummers krijgen, want dat moet dan, daar moeten nummers erop. En welk nummer komt er op het shirt van Jeffrey? Nou, ik hoop nummer 9. Dat is altijd een mooi nummer. Waar binnen de bekende noemen jogens? Van Nistelrooy, Bergkamp vroeger volgens mij. En nou, Klaas-Jan Huttelaar. Dat zijn net de mensen. Hè? Ja.